Het is Sinterklaastijd en Sint met zijn pieten zal het centrum van Venray nog even onveilig komen maken. En het woord is nu aan Sinterklaas. Lieve kinderen van Venray, op 1 december ga ik nog 1 keer voordat ik huiswaarts ga door de straten en door het centrum van Venray lopen. Ik nodig jullie daarom ook allemaal uit om 1 december naar het dorp te komen. Daar zijn pieten en daar zal ik ook zo nu en dan rondlopen. En anders kun je nog altijd komen kijken in de Hofstraat naar het Sinterklaashuis. De ultieme roaster komt naar Venray. Je kent hem van de Roast of Gordon, dit was het nieuws en nu is het tijd van monsters. We hebben het over Peter Pannenkoek. Slim, gevaarlijk en ontwapenend. Een jonge, sprankelende cabaretier die dit seizoen juichend kan worden binnengehaald. Tot 27 november, de gedenkdag van Oda, is in het Oda-park de jubileumtentoonstelling Weil ich ein Mädchen bin nog open voor het publiek. De tentoonstelling omvat sinds de opening op 19 juni van dit jaar diverse kunstwerken van 25 kunstenaars uit binnen- en buitenland. Nog steeds is een bezoek de moeite waard omdat de werken worden afgewisseld in de presentatie en er diverse activiteiten worden georganiseerd. Ook kunt u Ode aan Oda bewonderen. Een boek met 25 maal Oda Park in woord en beeld ter gelegenheid van het 25-jarig bestaan van de stichting Oda Park. Na Bali, Oostenrijk en New York is het tijd voor een cruise naar Venray. De dames van Opvliegers komen weer terug met de voorstelling Trossen los. De echte vriendinnencomedy over de fase waar vrouwen het meestal liever niet over willen hebben, maar waar toch onbedadelijk om gelachen kan worden. Mystic Drums, een 2 uur durende show onder leiding van Guido Pauwels, met alle facetten van het slagwerk uitgevoerd door de slagwerkgroepen van Concordia Meterik en de Pilklank IJsselstein. Naast de slagwerkgroepen zullen ook de jeugdgroepen van beide verenigingen op zaterdag 1 december in de Schouwburg van Venray aan bod komen. Het sprookjesballet De Notenkraker komt met live orkestmuziek van Tchaikovsky naar de Schouwburg. De Notenkraker vertelt het verhaal van het meisje Clara en de betoverende notenkrakerpop. De prachtige klassieke uitvoering verovert de harten van jong en oud. En de prachtige muziek, dansers en het decor maken het ballet tot een magisch kerstfeest voor de hele familie. Gegarandeerd succes met Tim Fransen. Met toprecensies van de Telegraaf, de Volkskrant en het Algemeen Dagblad belooft de cabaretvoorstelling van Tim een succes te worden. Fransen neemt het publiek mee in een wonderenwereld die het meer dan waard is te betreden. In het kromme hout der mensheid maakt Tim de balans op. In welke staat verkeert onze menselijke beschaving? Tim Fransen voorziet je van alle antwoorden en misschien zelfs van een beetje hoop.